Fred FitzJames is een Surinaamse ondernemer en cultuurondernemer in Nederland. In 1972 ging hij naar Nederland. Hij werkte jaren in het onderwijs, maar organiseerde ook tal van culturele festivals zoals het Collard Festival Den Haag. Ook na zijn pensioen is FitzJames nog steeds actief, onder andere in zijn winkel, de Fred Cultureshop in Rotterdam, die de modeontwerpster Janelle Oosterlijn uit Suriname op bezoek had. Sam Jones doet verslag. Het was een zonnige viering van de uitbreiding van Fred Cultureshop in de Billboard Mall in Rotterdam. En dat gebeurde met een geïmproviseerde Afrikaans-Surinaamse street fashion show van de bekende modeontwerpster Janelle Oosterlijn uit Paramaribo, die zelf ook meeliep met Brian Lepelblad, haar man, en hun twee dochtertjes, Brielle en Janai. Ik betrek ze natuurlijk erbij, dus we hebben allemaal Barberi aan. Dit is eigenlijk identiek. Hetzelfde? Hetzelfde. Oosterlijn heeft aan verschillende internationale fashion shows meegedaan. Op 1 juli won ze in Paramaribo de Cotto Show met de Miss Alfonsina Cotto. Hier tijdens een wervelende show, getoond door Monica Drent. Het filmpje ging viral. Ik heb in Suriname meegedaan aan een korte show georganiseerd door het RK-bisdom. En ik ben als winnaar uit de bus gekomen en ik mag hier mijn korte presenteren. En nu staat die korte prominent in de etalage van Fred Cultureshop en is voor de gelegenheid even naar buiten gehaald. De Miss Alfonsina symboliseert een samengaan van Afro-Surinaamse cultuur en katholiek geloof. Mokoto heeft natuurlijk een bijzondere betekenis. Het heeft natuurlijk ook een Odo. De Odo is Mina Miss Alfonsina, want ik ben van de Alfonskerk. De Junak Adoro is Oppo, je zag kiezen, zou je afvanoden. Want we hebben allemaal de zegen nodig van de Lieve Heer. En ik heb de 7 sacramenten van het christendom en eigenlijk alle bevolkingsgroepen heb ik erin verwerkt. Fred FitzJames zelf kijkt met genoegen naar de modeshow op de stoep. Per slot van rekening is deze bijzondere Miss Alfonsina Cotto inmiddels in zijn shop hier in Rotterdam verkocht. Dankzij de uitbreiding van zijn shop kan hij nu ook verschillende bijzondere stoffen verkopen. Nou, wat we zien is een heel aantal warme kleuren van stoffen. Jackies en kotto's en hemden. Het gaat goed met deze Blakkaman-winkrie. FitzJames begon hier in het mini-winkelcentrum Billboard in 2005 met Henna Rotschalm, zijn toenmalige partner en geestesmoeder van deze winkel. In 2008 verhuisden ze met de shop naar de overkant van de straat, naast Humanitas, de Leeuwenhoek, waar ze toen meer ruimte hadden. Na 3 jaar ging de kottenwinkel naar het nabijgelegen Tientplein. En nadat er nare dingen gebeurden, privé, maar ook zakelijk, raakte FitzJames in een dal. Plotseling verschenen zijn vader en moeder, die ooit een van de eerste Blakkaman-winkrie in Paramaribo hadden, hem in een droom. Op dat moment hoorde ik mijn ouders gezamenlijk zeggen, boy, oppo, zal je doen. En het was voor mij duidelijk dat ik zelf verder dus moest gaan. De eigenaar, die kende ik en ik vroeg hem van luister, hebben jullie hier goede ruimte vrij? Hij zegt Fred, graag. Zo begon ik op de plek waar ik samen met Henna was begonnen. Enkele jaren geleden kwam hij hier terug in de Billboard Mall, die nu dus ook is uitgebreid. Binnenkort meer over de Afro-Surinaamse cultuur, het geloof, ondernemerschap en de relatie Nederland-Suriname. Een verslag was dat van Sam Jones over de cultuurwinkrie van Fred FitzJames.